Karim, een week geleden leek plaatsing voor de play-offs nog een formaliteit. Hoe hebben jullie het jezelf zo moeilijk kunnen maken? Ja, zeker weten. We hadden eigenlijk, als je het zo bekijkt, maar 1 punt nodig uit 2 wedstrijden. Omdat Slowakije ook gelijk speelde tegen Schotland. Maar nee, we hebben 2 wedstrijden verloren nu. En dan maken we het zelf onnodig moeilijk. Omdat we nu, als we de kans krijgen om de play-offs te spelen, dan wordt het tegen Frankrijk of Duitsland of een kaliber van zo'n land. En als we dan zo'n pot als vandaag op de mat leggen, dan komt dat niet goed. Ja, heb je er verklaring voor dat een kwalificatiereeks zo goed begint en zo dramatisch eindigt? Nee, daarvoor niet. Maar je kan wel zien dat, dat in deze wedstrijd dat Slowakije er gewoon veel meer energie in steekt. En dat, is, ja, dat was denk ik vandaag de doorslaggevende factor. Want voetballend waren wij en Slowakije niet goed. Maar ik denk dat zij gewoon elke bal willen winnen en elk duel willen winnen. En daarom brak het bij ons een beetje aan, een ticketgevoel. Ja, maar het vervelende is dat dat een paar dagen geleden tegen Georgië ook het geval was. Als het een keer gebeurt, kan dat een incident zijn. Als het 2 keer gebeurt, ga je denken dat het structureel is. Ja, maar daarvoor is het niet gebeurd, weet je. Dus ja, ik weet niet of ik het structureel kan noemen, maar daarvoor was het niet gebeurd. En nu deze 2 wedstrijden wel, maar dat mag natuurlijk niet gebeuren. Misschien dat het in de hoofd van de spelers al gekwalificeerd waren. Maar zo kan je zien dat je het zelf heel moeilijk maakt.